14 bloedfanatieke sporters van de Alt-Prinsencompagnie Roy en een tiental kompanen die zich alle hebben ingezet voor de duofiets zijn zondagmiddag rond 1:30 moe en voldaan weer veilig en wel en onder luid applaus binnengehaald op het Schouwburgplein in Venray. We hadden een droom van tevoren dat we met z'n allen van start gingen en dat we met z'n allen de finish gingen halen. En de droom is werkelijkheid geworden. Waarom zijn jullie eigenlijk vertrokken uit Keulen? Nou ja, iedereen die een klein beetje vastelavond viert, dan weet dat Keulen de vastelavondshoofdstad van Europa is. Ja, en wij als APK hebben wel een zekere band met Keulen, dus we vonden dat we vanuit Keulen moesten vertrekken en dan Keulen-Venray. Ja, hoe kan het ook anders? Het is precies 111 kilometer. En hoe is het hele project verlopen? Ja, het hele project is inderdaad een hersenspinsel van mij van vorig jaar juli. Daar heb ik met een aantal mensen gezegd, het zou leuk zijn dat we iets voor de samenleving als APK zouden kunnen betekenen. Daar kwam dit uit, omdat met name oud-prins Gerard Reiners helaas te vroeg overleden. Nog een aantal keren op een hele mooie manier gebruik kunnen maken van zijn duofiets. Ja, toen kwam ons eigenlijk te oren dat er in Venray maar 1 duofiets ter beschikking was. Nou ja, voor een plaats als Venray vonden we dat eigenlijk veel te weinig. En toen hebben wij dat als oud-prinsen opgepakt en ja, 3,5 maand geleden was er nog niks. En nu met het resultaat wat jullie net allemaal gezien hebben. De uitdaging, lopen of fietsen van Keulen naar Venray, heeft inderdaad tot een prachtig resultaat geleid. Met trots werd het bedrag van €20.448 bekendgemaakt en kan de aanschaf van de duofiets gerealiseerd worden. En daar blijft het niet bij. De duofiets die is in dank aanvaard door de zorggroep. En de zorggroep gaat samen met een aantal vrijwilligers die fiets beheren. Daar hopen we ook nog medewerking voor te krijgen van de gemeente. Is het een idee om het nog eens een keer te organiseren? Ik durf het aan de lopers niet te vragen of ze dit nog een keer willen doen. Want dit was echt voor de jongens een monstertocht. Natuurlijk smaakt dit nog veel meer. Ja, we hebben nu een klein beetje geroken hoe dat de Venrayse samenleving in elkaar zit. Ja, en als we een ander project kunnen vinden wat past bij ons als Alt-Prinsen van Venray, dan zullen we dat zeker niet nalaten. Een garantie is dat natuurlijk niet, maar we gaan ons stinkende best doen om de APK op de kaart te houden. Staan op de kaart, maar ook op de kaart te houden. En de gemeenschap van Venray proberen we op deze manier iets te geven, iets te schenken wat er normaal gesproken niet zou komen. Ja, na 3 maanden organisatie en dan die 2 hele spannende dagen hebben wij natuurlijk het resultaat alleen maar te danken aan al die mensen die hier vanmiddag aanwezig waren. Die hebben die centjes geschonken met het verhaal dat wij inderdaad een duofiets kunnen schenken aan de Venrayse gemeenschap. En daarbij ook nog een gehandicapte rolstoelfiets. Dus en dat is eigenlijk een hele grote dank aan de hele gemeente Venray en de hele gemeenschap van Venray. En zo kunnen we toch zien dat een kleine plaats op zo'n momenten heel erg groot kan zien. Natuurlijk is het hierbij niet afgelopen. Want om de fietsen veilig te kunnen besturen zijn mensen nodig. Het is zo mooi om met iemand met een beperking te mogen gaan fietsen. Mensen genieten daar enorm van. Licht dementerend. Mensen met een beperking, mensen met een handicap. Het is helemaal geweldig. Ja, ik kan dat alleen maar ondersteunen. 2 uurtjes in de week wat vrijwilligerswerk geeft enorm veel plezier voor andere mensen. U kunt zich aanmelden bij Heidi van de Winkel, procesbegeleider van de Zorggroep Vrijwilligers, bij de Zorggroep via www.dezorggroep.nl.